Ja, wat een treurigheid, hè, vrienden. Wat is, ja, daar zit ik aan over na te denken. Over die man, die Frits van Eert, van de Jumbo. Ja, dat je dan... Moet je daar nagaan, hè, zo'n man. Die is dus hemelzevend rijk. Die heeft een villa en die heeft een leventje. Nou, werkelijk, jij en ik, hey, jaloers op, geweldig. Dit kan niet beter. En dan laat je je toch op de een of andere manier waarschijnlijk toch verleiden door de afdeling lichtcrimineel tot zwaarcrimineel om je toch financieel een beetje te gaan lopen rommelen. Dat is niet zeker, hè, vrienden, dat wordt allemaal onderzocht. En dan in één keer zit je gewoon lekker thuis en dan staan er dus werkelijk 10 of 20 van die politiemensen ineens in je huis. En dan word je meegenomen en ja, en naar de cel. En zitten in die cel, daar zit hij nu. Ja, grote man van Jumbo, in een celletje, mag met niemand praten. Geen familie, geen vrienden, niks. Alleen een advocaatje. En daar zit je dan met al je geld. Dat is zo verschrikkelijk pijnlijk en zo treurig, vrienden. En dat beeld, dat raak ik maar niet kwijt. En die man, die komt er ook nooit meer overheen en nooit meer vanaf. Want die kan nog 100 keer naast die Verstappen staan. Ja, naast Max. En een ingewikkeld Jumbo doen. Maar ja, dit is het dan. Zomaar in één keer. Jumbo, helemaal verkeerd in het nieuws. En ik denk bij mezelf, waarom doet Jumbo het niet heel andersom? Zoals hier in Spanje. Ja, hier in Spanje heb je de Carrefour en in Frankrijk, ik ken de Nederlanders ook wel. En die Carrefour, die hebben gezegd, weet je wat we doen? De mensen hebben het zo moeilijk op dit moment. He, met boodschappen doen en ze kunnen het niet meer betalen. Wij gaan ze helpen. Ja, en dat... En dat doen ze hier. Ze hebben hier gezegd, je kan hier 30, ja, tot en met januari geldt dat, hè. Je kan hier 30 basisproducten, die kan je hier ophalen bij de Carrefour. En dan betaal je niet meer voor, als je die 30 neemt, dan 30 euro. Punt. Dat is hem. En dat zijn dan basisdingen als, weet ik veel, koffie en wc-papier en cookies en jam en brood. En noem het dat soort dingen op, weet je wel. En dan maak je indruk. Weet je wel, dat is goed wat die Carrefour hier doet, ja. En dat had Jumbo en dat moet Jumbo alsnog doen. Gewoon zet een maximum voor een heleboel artikelen en help de mensen. En kom niet in het nieuws zoals nu met je grote baas. Ai, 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 ai. Jumbo, Jumbo.